Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat APVO misbruik op de werkvloer laakt. Het gaat om mensen, 8 in totaal, die werken bij de klantenservice van de Belastingdienst. En die zouden aan het eind van het jaar niet meer terug hoeven komen. Hun contract wordt niet verlengd, maar het is gebaseerd op roddel en achterklap. Er is dus geen daadwerkelijke reden om de mensen niet langer daar te laten werken. Dat zegt de vakbond APVO vandaag in de Extra. En ze willen daar snel meer duidelijkheid over hebben. Want contracten van mensen, werk is heilig. En het kan niet zo zijn dat mensen hun werk verliezen omdat collega's iets zeggen dat verder niet gecontroleerd wordt. Nou, de APVO neemt het heel hoog op en gaat er verder mee aan de slag. Tot nu toe is er nog geen reactie gekomen van de werkgever. Nieuw ontwerp voor Playa Lagoon. Er was veel kritiek, en dat is nog mild gezegd, op de plannen voor het nieuwe gebouw op Playa Lagoon. Er was toen ook een bewonersvergadering georganiseerd. De minister-president Pik Pisas was er. Die heeft aangegeven dat er een commissie zou worden geïnstalleerd om opnieuw te kijken naar de bebouwing van Playa Lagoon, van Jeremy en ook andere stranden. Wat betreft Playa Lagoon is er nu sprake van een nieuw design. Minder betonachtig, maar meer met hout. Het blijft natuurlijk nog belangrijk dat volgens de regering dat er iets nieuws gebouwd wordt op Lagoon. Maar dat is nu net het punt, omdat heel veel mensen dat juist niet willen. In ieder geval is er een nieuw design gemaakt, een nieuw ontwerp voor het strand. En laten we kijken hoe zich dat verder gaat ontwikkelen. Geen verandering op Playa Jeremy. Nou, daar zijn geen nieuwe designs gemaakt. Daar zijn niet nieuwe ideeën geopperd. Jeremy gaat nog steeds voor op de manier zoals de overheid eind september heeft voorgesteld met de bebouwing al daar. De verbouwing is inmiddels begonnen, was al heel snel na de presentatie van de plannen begonnen, maar daarna stilgelegd omdat er eerst verder nog duidelijkheid moet komen, ook over de vergunningen. Dus wat dat betreft is er sprake van status quo bij Jeremy. Krokodil gevangen op Bonaire. Dat heeft 3 weken lang het nieuws gehaald. De krokodil op Bonaire is nu gevangen. Dat is zaterdagavond gebeurd en er stonden foto's van radiostation Live 99 FM Bonaire. Daar zag je de gevangen spitssnuitkrokodil. Het gaat om een mannetje en er was een zoektocht van bijna 3 weken voor nodig om de krokodil te vangen. Hij is vermoedelijk overkomen zwemmen vanaf Venezuela. Zoals bekend komen krokodillen normaal niet voor op Bonaire, ook niet op Curaçao trouwens. En vanwege de aanwezigheid is Sorobon even dicht geweest en daarna weer open gegaan, maar wel aan mensen aangegeven dat ze alleen het water in mogen op eigen risico. Nieuwe politieke partij Mio Curaçao, 21 maart. Volgend jaar zijn de verkiezingen, dat is minder dan 5 maanden. En een van de partijen die mee wil doen, een nieuwe partij, is de partij Mio Curaçao. En die is opgericht door Gilbert Ricardo. Hij is een van de mede-eigenaren van het courtyard bij Marriott Hotel, dat in juni opende in Rif. Hij is al heel lang actief als ondernemer, was ook eerder betrokken bij de partijen MAN en PNP, maar heeft nooit op de lijst gestaan. Nu wil hij een stap maken om zich daadwerkelijk actief deel te nemen in het politieke landschap van Curaçao. En in de komende tijd zal er meer duidelijk worden over zijn partij en zijn plannen. 13 personen na hap met kwalbeet, een kwallenbeet. En dat komt allemaal door het Portugese oorlogsschip, ook wel Percy Portugues genoemd. Het is een beetje roze-blauwachtig, paarsachtig. Het beestje is niet zo heel groot, 25 centimeter ongeveer, en ziet eruit als een opgeblazen boterhamzakje. Maar daaronder zijn tentakels die wel 15 meter lang kunnen worden. En als die met mensen in contact kunnen komen, dan zorgt dat voor heel veel irritatie. Als je wordt aangeraakt door een Percy Portugues, verwijder dan de resterende tentakels die aan je huid vastzitten en spoel het af met zeewater. Blijft het pijn doen, ga dan naar de dokter. 13 mensen hebben in de afgelopen dagen ook de stap gemaakt naar de huisartsenpost omdat ze last bleven houden van de kwal. My Guardian Group Walk and Run, die vond afgelopen zondag plaats. Meer dan 4000 mensen deden mee. Dat is natuurlijk een indrukwekkend aantal.
vanaf 6:30 ochtends zag je de mensen rennen over Curaçao. Sommigen renden heel hard, anderen een beetje rustiger. Weer anderen die hielden gewoon de wandelpas erin. Het was de 39e editie alweer van de My Guardian Group Walk and Run. En daarmee ook weer een succes. En volgend jaar is het natuurlijk extra feest met de 40ste. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met een treurig bericht. De fotografe Bea Moed is overleden. Dat werd dit weekend bekendgemaakt. Ze is 74 jaar geworden en lag meer dan 2 jaar in het hospice Arco Cavent. Daar is ze uiteindelijk ook overleden. Ze streed tegen kanker. Ze is bekend als een zeer goede en flamboyante fotografe die in de afgelopen 30 jaar heel veel mooie portretten heeft gemaakt. Ze is er ook meerdere keren voor in het zonnetje gezet. 2 jaar geleden nog was er een mooi fotoboek van haar. Toen was ze al ziek, maar vrienden en collega's hebben de hand ineen gestoken om een mooi fotoboek van haar te maken. Ze maakte onder meer foto's voor het Nederlandse Koninklijk Huis, het Curaçao North Sea Jazz Festival, de Koninklijke Marine, Curaçao Airport, International Airport, KLM enzovoort. Kustwacht ook nog. En ze is nu overleden en iedereen herdenkt haar als een bijzonder persoon. Dan de benzineprijzen. Vanaf morgen al gaat de benzine heel licht omhoog. De benzineprijs van een liter gewone benzine gaat van 2 gulden 084 naar 2109. In mensentaal 2 cent erbij. En diesel wordt ook iets duurder, maar dat merk je niet eens aan de prijs. Voor de rest is bekendgemaakt dat de tarief van elektriciteit en water met ingang van vrijdag licht daalt. Dat heeft de Regulatory Authority of Curaçao, de RAC, in haar maandelijkse persbericht bekendgemaakt. En dan kunt u er rekening mee houden. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want het waren presidentsverkiezingen in Uruguay. En 2 kandidaten gaan door naar de volgende ronde. Dat is een ronde tussen een linkse professor en een centrumrechtse dierenarts. Dat zijn de 2 presidentskandidaten die de meeste stemmen hebben gehouden. En zij zullen strijden op 24 november in de tweede ronde van de presidentsverkiezingen. De beoogde opvolger van ex-president José Pepe Mujica is de linkse kandidaat Orsi Yamandu. Hij kreeg 43,9% van de stemmen. En de kandidaat van de regerende centrumrechtse Nationale Partij, Alvaro Delgado, die stond op 26,7% van de stemmen. Hoog inkomen per hoofd van de bevolking, maar tegelijkertijd ook veel problemen met armoede en ongelijkheid. Tegelijkertijd kampt het land met een toename van geweld gerelateerd aan drugs. En dat zijn ook belangrijke onderwerpen van de presidentsverkiezingen. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Ja.